hier rijden wij Q-Park BNR Stationsstraat weer uit de Wezep. Deskadolli, je naam is Kasper. Ook weer bij een nieuw deel Oostelijk Flevoland. Deel hiervoor zijn wij geëindigd hier op deze parking. Nu gaan wij hier er weer vanaf. En gaan we richting Heerde. Laat nog even de auto voor, anders krijg je van die rare deuken en krassen op je auto. Word je niet vrolijk van. Hier gaan wij de sponnen over Zwolle, Amersfoort, Amersfoort, Zwolle. Links bevindt zich nog gasterij De Zeven Heuvels. Daar gaan we niet in. Hier zit ook nog trouwens aan de linkerkant Anytime Station 134. Dat is een fast food restaurant. Krijgt u ook een recensie? Even kijken. Hij krijgt een 4,1. Mooie, ruime zaak en heerlijke snack. En de patat is daar super lekker en vers. Ja, wat ik al had gezegd in het deel hiervoor. Hou je van lopen, mountainbiken of gewoon lekker met de fiets? Zet lekker je fiets daar neer op die Q-park BNR. En dan ga je vanaf daaruit ga je hier lekker de bos in fietsen. Zit je vlakbij de Leemkuilen. Prachtig gebied om te fietsen, te mountainbiken. Er liggen ook heel veel mountainbike routes. Kortom, ja, leuk voor de mensen die zin hebben in wat bezigheidstherapie. Hier hebben wij een stoplicht. Ga je nu naar rechts, dan ga je richting. Komt ie hoor. Prinses Margriet Kazerne. Oftewel legerbasis. Vindt zich hier trouwens ook aan de rechterkant een schietterrein. Ga je ook richting Hattem, soms hè. Hattem. Wij gaan rechtdoor. Stationsweg. Kom langs het Wezepe Hei. Nogmaals, dit is een heel mooi natuurgebied om hier te fietsen, te lopen. Wat ik net ook al zei. Je kunt ook je auto neerzetten bij de Leemkuilen. En daar iets verder voor is ook nog wel weer een parking. Als je, ja, ik denk dat je bij de Q&R toch wel wat fijner je auto neer kunt zetten. Maar goed, dat laat ik aan jullie over, aan jullie kijkers. Hier wordt nog Stichting Landgoed Steenbergen. Dat bevindt zich ook aan de rechterkant. Dat is een natuurreservaat. Krijgt geen recensies. We volgen nu de Kamperweg. Was de Stationsweg, maar het is nu de Kamperweg. Hier trouwens naar links zit je op die route richting Leemkuilen. Hattem. Wij gaan rechtdoor richting Heerde. Kamperweg. Vindt zich straks ook aan de rechterkant de A50. Die gaan we zo meteen ook zien. En die gaan we zo meteen ook kruisen. A50. Straks aan de linkerkant bevindt zich ook nog MSV NOF Circuit Kamperweg. Dat is voor motocross. Ja, circuit voor treinvoertuigen. Ook kun je dan komen met een quad rijden en zo. Krijgt een 4,2. Die prima dag, 4x4 rijden. De baan was erg sombig. Sombig. Oh, wat moet het soppig zijn trouwens, maar maakt niet uit. Geweldige mooie baan ligt in een mooi gedeelte van de Veluwe Bossen. Heerlijke route via Heerde Strand. De mensen die houden van motocrossen kunnen dan daarin. Ik weet trouwens niet of het ook open is voor particulieren. Dat zou ik niet weten. Volgens is de Kamperweg. Je rijdt door waar deze weg heen gaat als je terugrijdt. Ga je naar Amsterdam. Geentje natuurlijk. Kampen ga je dan heen. Ik heb ooit een keer de route gereden volgens mij. Het stuk. En dan helemaal door naar Kampen toe. Ja, hebben we net gereden. Elburg. Logisch. Doe maar. Oké. We gaan door. Kijk, hier nu aan de linkerkant bevindt zich dus dat motocross-terrein. Straks afslag bij naar rechts ga je naar de New Dellen. Dat is een heide natuurgebied. Ook een prachtig gebied om te lopen fietsen. En hier zijn ook vrij veel parkings. Dus kun je ook je auto wegzetten en een lekker stukje lopen. Dat is hier nu aan de rechterkant. Ook die route heb ik al een keer gereden. Filmpje vind je wel op mijn kanaal. Tik even in New Dellen en dan kom je er wel, ja, bij. Hier is de oprit A28 richting. Nee, niet A28. En A50 richting Apeldoorn. En straks aan de linkerkant is de oprit A50 richting Zwolle. Ik
zou dat eerst willen doen, maar toen besloot ik toch wel om door te rijden naar Heerde toe. Dat is toch wel een mooier, ja, een mooiere weg om daar te rijden. Dus ik besloot toch maar om naar Heerde toe te gaan. Kamperweg nog steeds. Parkeerplaats Tonnenbergroute bevindt zich nu aan de linkerkant. En hier is ook nog een bushalte, want hier stoppen lijn 502. Mensen met openbaar vervoer, 502, buslijn, kom je ook in dit gebied. Ja, reed dus net nog eventjes nog een stukje met de auto. Praten we over maandag 18.04. En ik kom achter Weijen de Weijsweg weer op. En rijd er een autootje heel langzaam. En toen heb ik maar besloten om de camera uit te zetten op de parking bij de dijk. En ik rijd een stukje door en net achter Windesheim, groot ongeluk gebeurd. Gewoon een auto op zijn kant, wielen gewoon letterlijk en figuurlijk in de berm. Assen gewoon in de berm, auto op de kant. Zwaar ongeluk gebeurd, waarschijnlijk heeft degene die achter die stomme auto zat een poging gedaan om in te halen. En is dus frontaal op die andere auto gebotst, op de tegenligger. Mensen gewoon buiten, lag gewoon een man op straat. Was wel heftig om te zien trouwens. Ik had net de camera gezet. Maar ja, om dat nou op te filmen vind ik niet zo netjes trouwens. Ja, dat was wel eventjes heftig trouwens. Maar goed, wij gaan er even door. We rijden nog steeds richting Heerde. Ja, het was wel een heel zwaar ongeluk trouwens hoor. De auto lag echt gewoon op zijn dak heen. Het was een zwarte busje. En was frontaal gebotst tegen zo'n Peugeotje. Een klein Peugeotje. Goed. Hier komen we aan bij de rotonde. Wij gaan die kiepwagen gaan weer volgen. Ga je nog rechtdoor, ga je richting Heerde. Dan nemen we de rotonde. Tweede afslag. En dan gaan we een beetje buiten Heerde langs. We rijden nu op de Molenweg. Boom, dat is wel inderdaad een zwaar ongeluk. Hier is nog een bus. We volgen gewoon lekker die kiepwagen. Heerlijk. Zo'n lekkere kiepwagen voor je cam. Prachtig beeld. Boah, mooie kiepwagen. Dit is dus een beetje de industriegedeelte van Heerde. Als we een rotonde nemen, we de eerste afslag. Dan ga je gewoon lekker zie ik op de sportlaan. Tweede afslag rechtdoor ga je dus Molenweg blijf je volgen. Derde afslag zit je op de Veldweg. Je eerste afslag is dus een sportlaan. Ja, ik ga even rietjes op. Oh, zit er niets bij trouwens. Hier zit hij, daar. Oh, is fietspad. Ook goed. Fietspad, sportlaan, rechtdoor Molenweg, derde afslag, Veldweg en weer een appje. Ik ben vandaag wel belangrijk, zie ik. Oké, rechtdoor rijden, Molenweg, volgen we nog. Krijgen we hier nog autoschade, gebroeders Berghorst zit hier nu aan de rechterkant. We hebben nog auto Quick, zit aan de linkerkant. Autobedrijf Rondhuis, oh, dus we hier op de autobedrijven ook uit de grond gestampt, zie ik. Autobedrijf Rondhuis krijgt een 4,6. En de Waard kampeerwinkels, dat bevindt zich aan den linkerkant. Maar we zijn weer aangekomen bij het einde van deze video. Vond je dit een leuke video? Dan zou ik zeggen, abonneren. Geef een luw op die bel, terwijl langs de Tink tankstation komen van Heerde. Je krijgt een 4,1. Prima onderman tankstation staat hierbij als recensie. Vergeet niet even om te abonneren. Geef een luw op die bel. Blijf op de hoogte. En dan gaan wij volgende week weer verder met onze oostelijk Flevoland Tour. Ik zeg voor nu de groeten toedels en een dikke dag.